Goedemorgen, beste collega's. Welkom voor de bespreking van de aanpassing uitgavenbegroting 2018. Ik moet eerst een verslaggever benoemen. Ik stel meneer Van Lauwe voor. Ik stel mezelf voor. Maar we kunnen dat samen doen, hè. Oké, dan hebben we twee verslaggevers. Dan heb ik graag het woord aan minister Gats voor de toelichting. Ja, dankjewel, voorzitter. Eerst een iets technischer toelichting. Het is dan ook een begrotingscontrole en daarna zal ik ook enkele beleidsklemtonen leggen die het wat begrijpelijker maken. De begroting voor Brusselse aangelegenheden is terug te vinden in de begrotingsdocumenten van het beleidsdomein Kanselarij en Bestuurszaken, zoals u weet. En op pagina 12 van de memorie van toelichting van het beleidsdomein P vindt u het algemeen overzicht van de kredieten terug. In de middelenbegroting wordt een algemene ontvangst van 2,5 miljoen ingeschreven en het totaal van de kredieten in de uitgavenbegroting bedraagt 51,2 miljoen euro. Zowel de middelen als de uitgavenbegrotingen kennen dus een stijging en de uitgavenbegroting zet daarmee de trend van 2017 verder. Wat zijn nu de wijzigingen? De ingeschreven ontvangst voor de bevoegdheid Brussel is geen gevolg van een beleidsbeslissing. De ontvangst is het resultaat van een financiële correctie voor investeringen die gedaan worden in gebouwen in eigendom van de Vlaamse overheid en waarvan de uitgaven gedragen worden door het Vlaams Brusselfonds. In de laatste opeenvolgende begrotingsrondes worden correcties doorgevoerd, of werden moet ik zeggen, voor het correct boeken van investeringen, investeringsuitgaven voor Brusselse infrastructuur die eigendom zijn van de Vlaamse overheid. En het gaat dan, dat weet u, over onder meer de erfpacht van Muntpunt, maar ook het eigenaarsonderhoud van het Huis van het Nederlands. Doordat de gebouwen eigenaar zijn van de eigendom, beter, van de Vlaamse overheid, excuseer, en dus op de balans staan van de entiteit Vlaamse overheid, moeten de uitgaven met betrekking tot die gebouwen ezermatig worden aangerekend op de entiteit Vlaamse overheid en niet op de rechtspersoon Vlaams Brusselfonds. Dus dat is de kern van de zaak. Inmiddels is er daartoe ook een amendement in de Commissie Financiën en Begroting ingediend om de indexering voor deze middelen correct te plaatsen. De impact van deze transacties bedraagt 163.000 euro en wordt verder toegelicht op pagina 57 van de memorie. Dat was het voor de middelenbegroting. Dan voor de uitgavenbegroting, wat is daar de wijziging? Door het doorstorten van deze investeringsmiddelen naar de algemene begroting van de Vlaamse overheid is er ook een impact op de uitgavenbegroting. En het gaat dan in de kering over een bedrag van ongeveer 300.000 euro. Dit zijn technische bijsturingen en de toelichting is daar terug te vinden op pagina 63 en 64 van de memorie van toelichting. Finaal is het wel een nuloperatie voor de globale begroting van Brussel en is er geen afwenteling van middelen. Wat betreft de beleidsruimte kan ik meedelen dat de middelen voor projecten Brussel worden versterkt met 500.000 euro, eenmalig. Het is de bedoeling om de middelen in te zetten voor projecten met een hoofdstedelijk karakter en voor gemeenschapsvormende initiatieven. Enfin, u kent de algemene criteria waaraan de projecten in de zogenaamde projectenpot dan moeten voldoen. De betaalkredieten dan weer van het Vlaams Brusselfonds worden aangevuld met 265.000 euro uit de algemene middelen. Een aantal projecten bevindt zich op kruissnelheid en hieruit volgen dan gangbare betaalverplichtingen. En als resultaat geeft dat dan een bijstelling van ongeveer 1 miljoen euro. Dan de rechtspersonen Brusselbegroting, dat gaat dan over het Brusselfonds in het bijzonder. Die toelichting vindt u terug op pagina 69 en deze van Muntpunt VZ2 specifiek op pagina 85. De machtiging uit de Vlaamse begroting bedraagt hier 5,6 miljoen euro. Samen met de eigen inkomsten kan het Brusselfonds voor 6,2 miljoen euro engagementen opnemen. Ongeveer 2,4 miljoen euro wordt geïnvesteerd aan werking- en subsidiemiddelen. Ik zal straks even iets meer toelichten. En 3,8 miljoen aan investeringen, waarvan dus ook een deel wordt doorgestort voor de erfpacht van Muntpunt. De verschuivingen in de begrotingen van VZ2 Muntpunt zelf beperken zich tot operationele verschuivingen ten gevolge van de dagelijkse werking. Dus misschien nog wat een iets politieker toelichting. Wat zijn nu de nieuwe elementen in het Vlaams Brusselfonds buiten de 500.000 euro waarmee we de projectenpot kunnen verhogen? Globaal gezien, dat weten we, hebben het er al over gehad en ik ben zeker bereid daar verdere detailvragen over te beantwoorden. Is er een investering voor de werkzaamheden binnen Kanaal Centre Pompidou?
Daarnaast zijn de woonzorgprojecten stilaan op kruisnelheid aan het komen. We hebben er al één mogen inhuldigen, denk een maand geleden. Dus daar is ook een belangrijk bedrag dat dan rond welzijn gaat. En verder wil ik u toch ook graag meegeven dat we een bedrag vrijmaken binnen het Vlaams Brusselfonds voor de financiering van het materiaal van deeltijds kunstonderwijs. Dus wij hebben de voorbije maanden en jaren ingezet op rechtstreekse infrastructuurhulp aan DKO. Maar net zoals dat bij scholen het geval is, gaat de snelheid van de opmaak van bouwdossiers niet altijd met de snelheid van de wensen van het politieke beleid. En dus in afwachting van een breder overzicht waarin we dan kunnen kijken wat er de komende jaren, dat zal dus inderdaad voor de volgende legislatuur hoofdzakelijk zijn, moet geïnvesteerd worden, hebben we gezegd, het is dan toch zinvol dat als we niet in stenen kunnen investeren, ik zal het nu maar zo zeggen, dat we dan alvast in muziekinstrumenten investeren. Dus we hebben met andere woorden een niet onbelangrijk deel van, van het Vlaams Brusselfonds met een oproep naar alle DKO-scholen vrijgegeven. En het is in de komende weken, geloof ik, dat daarover een beslissing zal vallen, waarbij op die manier toch ook de vele kinderen in het Brussels deeltijds kunstonderwijs op die manier ook een aantal stappen voorwaarts kunnen zetten. Dus dat zijn eigenlijk de voornaamste, zou ik het zeggen, wijzigingen of aan de gang zijnde wijzigingen ten opzichte van de besprekingen die we gehad hebben wanneer we de beleidsbrief en de begroting zelf overlegd hebben in deze commissie. Zo, beste collega's, dank u wel, meneer de minister. Wie vraagt het woord? Collega Van Lauwe. Dank u wel, meneer de minister. Dank u wel, mevrouw de voorzitter. Een paar kleine technische vragen die ik zelf niet kon uit de begrotingsaanpassing afleiden. U hebt er inderdaad terecht gesproken over de 500.000 extra middelen naar de subsidielijn projecten voor Brussel. U spreekt daar inderdaad over de projecten die dus willen inzetten op de hoofdstedelijke uitstraling, de gemeenschapsvormde initiatieven. Ik dacht dat ook de bedoeling was om in te zetten op projecten die de band Vlaanderen-Brussel versterken. En dan had ik daarover een heel concrete vraag, hoe die selectie uiteindelijk gebeurt. Kan u daar wat toelichting over geven? Hoeveel projecten zijn er ingediend? Hoe gebeurt de selectie? Is dat met een jury? Of is dat uw kabinet of de administratie die adviezen geeft? Dus ook wat toelichting over de uiteindelijk gekozen projecten of bepaalde projecten die zijn afgewezen. Verder, het Vlaams Brusselfonds kreeg €256.000 extra. U hebt daar ook over gesproken. Om dus aan betalingsverplichtingen te voldoen. Kan u dat ook wat meer toelichten in detail over welke betalingsverplichtingen gaat het? En waarom waren die in het verleden niet voorzien? Ten slotte een paar vragen over de situatie bij Muntpunt. Er is, dacht ik, een verhoging van €337.000 via het Vlaams Brusselfonds. Kan u misschien daar toelichting over geven over die stijging? Ik dacht dat het normaal over onderhoudskosten ging aan het gebouw. En dan hebben we ook kunnen lezen dat de VGC niet zou instaan voor de vervanging van twee statutaire werknemers die gedetacheerd waren. Maar ze zorgt wel voor looncompensatie voor de twee statutaire werknemers met 5 jaar anciëniteit. Compenseert dat voldoende? En kan Muntpunt daarmee dus ook dezelfde kwaliteit aanwerven? Kan u ook wat toelichting geven over hoeveel gedetacheerde personeelsleden van de VGC er nu werken voor Muntpunt? En kwiet bij hun toekomstige eventuele afvloeiing. Verder ook wat vragen of u wat meer toelichting kan geven over dus de erfpachtvergoeding voor Muntpunt. Kwiet de verschillende boekingen, kapitaal, interest, indexatie. En dan in het politiek gedeelte hebt u inderdaad gesproken over de financiering van DKO. U hebt terecht opgemerkt, bouwdossiers blijven lang aanslepen. En u hebt een oproep gedaan naar scholen, muziekacademies.
Ik ben zelf wat actief geweest in de muziekacademie van Sint-Agatha-Berchem. En ik herinner me, ik dacht dat een jaar geleden was, dat u zei van er is een bouwdossier in de gemeenteschool van Sint-Agatha-Berchem. En waarbij dan de muziekacademie of de Vlaamse overheid zou investeren om een klas of enkele klassen beschikbaar te stellen voor de muziekacademie. Blijkbaar is dat op de lange baan. Politiek is het daar ook wat onrustig in Sint-Agatha-Berchem, met drie Vlaamse schepenen die zijn opgestapt. En geregeld werd er dan toch wel gezegd van de burgemeester is niet echt actief wanneer het gaat rond Vlaamse dossiers. En mijn vraag is dan ook, kan u wat toelichting geven, heel concreet, rond die muziekacademie, dat deeltijds kunstonderwijs dat toch wel zeer succesvol is. Ik geloof 800 Nederlandstalige leerlingen daar. En het zou dan ook jammer zijn dat zo iets niet kan groeien doordat men op lokaal niveau daar tegenwerkt. Een reeks detailvragen, meneer de minister, maar ik denk toch wel relevant. Lega Pochet. Ja, dank u wel, voorzitter. Dank u wel aan de minister voor zijn uitleg. Ik heb eigenlijk ook maar twee vragen. De eerste gaat over de projecten voor Brussel. U zegt, wij selecteren die op basis van hoofdstedelijke uitstraling en gemeenschapsvormend karakter. Mijn vragen daarbij zijn, hoe lang werken die door, die projecten? U zegt, het is een eenmalige middel, dus ik vermoed dat ze dan ook eindigen. Is dat na een jaar? Hoe worden de positieve resultaten of de projecten die positief geëvalueerd worden, verankerd? En is daarbij ergens een link met het deradicaliseringsbeleid in enge of bredere zin? Een tweede vraag gaat over het bouwproject van het DKO. Heeft u daar al zicht op een startdatum? Wat de school in Berchem betreft, ik snap niet goed wat het daarbij kwam doen. Collega, ik heb begrepen dat daar een tijdelijke oplossing is gevonden vooraleer dat er een definitieve bouw kan starten. Dus zo tegenwerkend zal die burgemeester dan wel niet zijn. En ontslagen, ik denk dat er overal wel wat vuile was te vinden is. Hè. Zelfs bij de N-VA in Berchem, maar laat ons daar nu niet over kissen bissen. Collega Van den Brand. Ik wil hier ook nog eens spreken. Een paar citaatjes bovenhalen. Kleintjes. Als. Er hangt spanning in de lucht over Sint-Agatha-Berchem, dat is duidelijk. Ik wil u alvast, er is een hele goede lijsttrekker op de Ecolo-Groenlijst die alle competenties heeft in huis, heeft om een goede schepen te zijn en zaken op te lossen. Dus voilà. Als we Maar goed, collega's, het gaat hier over de begroting van Brussel. En meneer minister, op zich verandert er natuurlijk weinig tegenover de basisbegroting. Een aantal zaken komen een aantal budgetten bij. Het zal te fijn als ze erbij komen. Maar ik had een concrete vraag over een argumentatie die er in de begroting staat. Er staat bij van, er zijn steeds meer organisaties die eigenlijk de weg vinden en daarom trekken we het budget op. En daaruit had ik de vraag van, dat is een redenering, dat is voor het eerst dat we die zo zien, want dat suggereert eigenlijk van als de vragen blijven stijgen, zullen we het budget laten stijgen. En dat zou heel fijn zijn mocht dat de insteek van de Vlaamse regering zijn en dat in functie van wat er van onderuit broeit er een antwoord komt. Maar tot nu toe was dat niet de logica. Tot nu toe was de logica, we hebben een budget en we gaan de schaars die er is verdelen onder de aanvragen op een zo eerlijke en objectieve manier mogelijk. Dus ik wou eigenlijk vragen van, mag ik dat zo positief interpreteren als ik dat wil of graag zou willen? Namelijk dat voortaan alle initiatiefnemers die in aanmerking komen voor de criteria bij Vlaanderen ook hun subsidies zullen krijgen? Of is het een iets te eufemistische verwoording in de begroting? Ja, meneer de minister, namens mijn fractie even heel kort aansluiten. Natuurlijk is onze fractie ook blij dat er extra geld bijkomt voor de subsidielijnprojecten voor Brussel. En daar heb ik eigenlijk gelijkaardige vraag naar verdere precisering van welk soort projecten heeft u voor ogen? En ook de vraag, hoe ga je die projecten duurzaam maken, gezien het eenmalige investeringen zijn. Wat betreft kanaal, dat wordt ook toch wel een belangrijke subsidie.
substantiële som aan Canal gegeven. Het is nu ongeveer 1 maand open voor het publiek. Het werkt misschien niet, het is iets breder dan begroting, maar wat is uw inschatting van het verloop van dat project? En dan, ik wil even terugkijken naar de vergadering die we gehad hebben met de gemengde ambtelijke commissie Brussel. En daar is nog maar eens naar boven gekomen dat voor enkele domeinen die het meeste nodig hebben, zoals vooral welzijn, volksgezondheid, gezin, dat er toch een grote achterstand blijft om die Brusselnorm te halen. Op welke manier ziet u dat voor de toekomstige begrotingen dat daar kan eindelijk een inhaalmanoeuvre gemaakt worden? Want de forse toename van de Brusselse bevolking zal toch maken dat er zal extra meer geïnvesteerd moeten worden en dan wat dat vandaag het geval is. Dus als we Vlaanderen-Brussel niet willen loslaten, dan gaat daar toch nog een tandje moeten bijgestoken worden. Dank u alvast. Dus eerst zijn er een aantal vragen over de projectenpot gesteld. Dus misschien aangeven, er is vorig jaar een eenmalige verhoging van 500.000 euro geweest en dit jaar ook. Ja, dus kan men zeggen dat het dan minstens een tijdelijke verhoging van 2 jaar. De projecten, zoals u weet, hebben wel een bottom-up approach. Dus wij hebben een vrij open kader gecreëerd. Ik heb eigenlijk hoofdzakelijk het kader van mijn voorganger verder gezet. Daar is eigenlijk niets aan veranderd. Omdat het vanuit de verschillende criteria gemeenschapsbevorderend, en dat kan dan inderdaad intern Brussel zijn, maar dat kan ook richting Vlaanderen-Brussel zijn, of hoofdstedelijk. Dus in principe geen projecten die alleen maar lokaal werken. Hè. Dat is dan eerder ten aanzien van de VGC. Dus de criteria zijn vrij open. De projecten dienen zich aan doorheen het jaar. Hè. Dus er is geen oproep of dergelijke meer. Gedurende het hele jaar kunnen mensen projecten indienen. En daar is een vrij rigoureuze en goede screening van de administratie. En dan worden de projecten gehonoreerd of niet. Er zijn daarbij projecten die krijgen wat ze vragen. Er zijn projecten die iets minder krijgen. Er worden relatief weinig projecten afgewezen. Dus dat betekent ook dat de kwaliteit van de projecten vrij hoog is. Maar dat is de manier waarop het gebeurt. Even kijken. Ja, er was ook nog een vraag van hoe zit het dan met de verdere verankering van die projecten. De meeste projecten, toch het grootste deel, hebben een eenmalige vraag. Soms zijn er ook gewoon projecten die echt projecten zijn. Dat wil zeggen een organisatie met een vaste subsidie bij ons. Of het nu Brussel cultuur is, of welzijn, of onderwijs, of via de VGC, die een eenmalig project realiseert, soms ten aanzien of naar aanleiding van een jubileum, een verjaardag. Dus daar zijn er toch wel een aantal bij. En dan zijn er ook een aantal projecten die eigenlijk zeggen, wij zijn een project, maar we willen doorgroeien. En daar bestaat dus de 3-jarige impulssubsidie voor. Dat blijft natuurlijk het eeuwige probleem. Hoeveel van die projecten kunnen we dan na 3 jaar veilig loodsen richting structurele subsidie? Ofwel via een kanaal van de Vlaamse overheid of van de overheid van de VGC, of soms ook het hoofdstedelijk gewest. Dat lukt niet altijd. Dus dat blijft een, zoeken en kijken. Maar ik wil maar zeggen, het is niet zo dat alle projecten de ambitie hebben om zich structureel te verankeren. Ik zal het nog eens nagaan, meneer Pochet, maar ik geloof niet dat er expliciete projecten zijn die rond deradicalisering werken. Het kan wel zijn dat er een aantal projecten zijn die in de buurt komen. Ik bedoel daarmee, u weet dat een van de projecten die in het kader van de gezamenlijke middelen van mevrouw Homans en mezelf in dat kader gesubsidieerd werden, Circus zonder handen was. Hè. En dus daar zijn wel een aantal linken te vinden met de projectenpot. We kunnen u dat bezorgen. Ik stel ook voor dat we u het overzicht geven van de projecten van 2017. Dat geeft u toch een overzicht van de panoplie die dat heeft. En dan kunnen we ook proberen, ik weet niet of dat mogelijk is, maar dat moet wel mogelijk zijn, om daarin een beetje een onderscheid te maken van welke projecten zetten in op hoofdstedelijk. Er zijn ook banden mogelijk Nederlands-Frans binnen Brussel. Er zijn banden mogelijk Vlaams-Vlaams binnen en buiten Brussel. Zodanig dat we daar dus dat overzicht geven. Waar liggen daar de klemtonen?
En wat mij betreft is er ook geen enkel probleem om u de stand van zaken al te geven met betrekking tot 2018. Dus het tweede overzicht, dan kunt u zien waar dat over gaat en welke selectie dat juist is. Ja, het is niet, jammer genoeg, mevrouw Van den Brand, en dat is natuurlijk nergens zo van, u vraagt, wij draaien, dus met andere woorden, hoe meer projecten, hoe meer middelen. Nee, wij maken gebruik, zoals u weet, van de iets gunstiger conjunctuur om de, tenminste nu al een aantal projectmiddelen tijdelijk te verhogen. Wat mij betreft inderdaad is het na een aantal jaren rust op dat front ook wel tijd voor een structurele verhoging. Maar tot dusver zijn we erin geslaagd om tweemaal een verhoging van een half miljoen te doen. Dat is wel substantieel op de totale pot, want ik denk dat de oorspronkelijke pot of de gangbare pot, als ik me niet vergis, 1,8 miljoen bedraagt. Dus in die zin is de verhoging wel degelijk. Maar u moet natuurlijk de middelen van deze projectenpot ook zien in verhouding tot de gangbare middelen van Hoofdstedelijk Gewest en GGC. Wij zijn eigenlijk met die projectenpot een beetje ofwel een impulssubsidie voor nieuwe dingen, ofwel soms een beetje een sluitpost voor extra dingen. Ik heb, en ik denk dat collega Smet dat in de vorige legislatuur ook al gedaan heeft, de projectenpot ook niet gezien als iets helemaal op zichzelf staand, naast alle andere dingen. We proberen daar toch ook met die projectenpot te kijken hoe we zo goed mogelijk kunnen inspelen op het regulier beleid van andere partners. Dat voor wat betreft de projecten. Dan zijn er vragen gesteld over DKO. In het algemeen is het zo, we zullen u daar de informatie over bezorgen. Wij hebben vastgesteld dat er onvoldoende know-how, en dat is geen kritiek, bestaat bij de koepel van DKO om naast het in kaart brengen van de noden infrastructureel gewijs. Dat kan men wel. Hè. Men kan dus zeggen van in die gemeente, bij die muziekacademie, zou er best dat gebeuren. Maar om dan de volgende stap te zetten, en hoe gaan we dan in die gemeente dat ene project realiseren, dat is moeilijker. Dat vereist natuurlijk soms ook politieke tussenkomst. Daar kan men dan op mezelf rekenen en op andere politici. Dat is op zichzelf geen punt. Maar het dossier dan bouwrijp maken is nog een ander probleem. En daar hebben we een opdrachthouderschap toegekend, of het is bezig, en we zullen u daar de stand van zaken geven, aan een externe partner om dat mee op te volgen. Dus met andere woorden, een architectenbureau. Hè, omdat we echt merken, als we dat niet doen, u moet dat ook onze administratie niet kwalijk nemen. Zij is niet uitgerust om bouwdossiers van naaldje tot draadje te begeleiden. Daarvoor is ze ook niet opgericht. En het is ook niet de bedoeling om er een bouwadministratie van te maken. Dus we hebben toch wel externe know-how nodig om dat in kaart te brengen. Dus we zullen daar u de stand van zaken geven schriftelijk van wie is er aangeduid met welke opdracht en wanneer moet die opdracht duidelijk worden. We zullen daar zeker in de loop van dit jaar nog kunnen verder over debatteren. Hè. Inmiddels hebben we dan gezegd, goed, laten we dan toch de instrumenten alvast financieel ondersteunen. Dat is toch ook een substantiële hulp. Wat dan de specifieke vraag in Sint-Agatha-Berchem betreft, er zijn twee zaken. Hè. Dus eerst was er een vraag om bovenop de gebouwen van de bestaande gemeenteschool en dus ook de gemeentelijke muziekacademie op de zolder een vergroting van de klaslokalen te hebben. Dat is niet doorgegaan. Hè. Daar zijn inderdaad misschien bepaalde politieke oneenigheden die daaraan uit de grondslag liggen, maar niet alleen dat. Hè. Het is ook de vraag, dat is ook de vraag van, ja, is dat dan het goede gebouw of niet? Hè. Dat is voorlopig even in de koelkast. Er is een ander gebouw dat zich recht tegenover het gemeenschapscentrum bevindt, hè, waar we nu ook al wel eens al gehoord hebben, dat nu vrijgekomen is vanuit een productiefirma in de audiovisuele sector en waar ook wel mogelijkheden zijn. Daar zijn we nu een terreinbezoek aan het doen, samen ook met de VGC, om te kijken of dat misschien een piste B zou kunnen zijn. Maar daar moet u ook altijd zien, meneer Van Louwen. We hebben wel een aantal middelen. De vraag is, in welke prioriteitenorde verdelen we die dan? Hè? Komt met andere woorden eerst Berchem en dan Etterbeek of omgekeerd of nog andere. En de vraag is ook bij zo van die projecten, vaak is de kostprijs van de aankoop van het gebouw al substantieel. Het is ook een interessante site.
En dan moeten we nog zien hoe vormen we dat op een geschikte manier om tot mogelijk bijkomende klassen. Maar dus dat eerste dossier zit in de koelkast. Ik zeg niet dat het er nooit terug uitkomt, maar voorlopig zal dat zeker tot aan de gemeenteraadsverkiezingen niet echt bewegen. Dat tweede dossier, daar zijn we op dit ogenblik met het terreinbezoek aan het kijken wat de mogelijkheden zijn. Ik veronderstel dat ik u daar kort na de zomer wel bijkomende informatie kan geven. En dan zal zich toch altijd de vraag stellen, is het sop de kool waard? Met andere woorden, we hebben een zeker een aantal middelen. Maar men koopt soms een vrij groot gebouw dan, want het is niet klein. En wat gaan we daar dan mee doen en hoe onderhouden we dan daarna de werkingskosten ervan? Dus dat is ook de vraag van, je kunt het misschien qua investeringen wel aan, maar kun je het ook qua werkingskosten aan? En die oefening zijn we nu aan het bekijken. Dat is voor wat betreft DKO. En dan zou mijn voorstel zijn... Ja, er is nog een vraag over het kanaal. De inschatting die mevrouw Segers vraagt. Ja, dus de eerste inschatting van de start is denk ik toch wel een succes te noemen met 60.000 bezoekers op maandbasis. Hè. Dus ik weet niet of we daar zomaar een extrapolatie van moeten maken. Maar het toont wel het potentieel aan. Ik las ook dat de boodschap dat dit geen klassieke openingsuren zijn van 10 tot 6, maar eerder andere van 12 tot 12 nog niet helemaal is doorgedrongen. En dat mensen in onze contrijen blijkbaar toch nog altijd de neiging hebben van overdag naar een museum te komen en dan denken dat het 's avonds toe is. Het is er wel degelijk 's avonds open. Vandaar dat nu ook de komende periode er ook meer avondprogrammatie zal zijn die wij dan mee verzorgen met gemeenschappelijke voorstellingen in zowel dansmuziek met Kai Theater, Beaux-Arts, Clara Festival, Ancien Belgique, om op die manier die avondfunctie van dat gebouw ook duidelijk te maken. Wij hebben ook mee in onze werkingskosten een cinemaproject ondersteund, al is dat wel meer naar Nederlandstalige scholen gericht. Dus de bedoeling is dat het kanaal in de voormiddag voor scholen open is en dan van 12 tot 12 voor het grote publiek. En verder zijn onze middelen ook gericht naar algemene onderhoud van de tentoonstellingen en de communicatie naar Vlaanderen toe. Algemeen onderhoud naar tentoonstellingen, niets te maken met de overeenkomst met Centre Pompidou. Ik herhaal het liever nog eens, niet dat dat, zou ik zeggen, onder geen beding moet of mag, maar dat is niet onze doelstelling van de ondersteuning. Dus ja, ik denk dat we nu de komende maanden gaan zien na de start of men zich een beetje een vaste plek onder de zon kan verkrijgen. Ik denk dat de mogelijkheden daar wel zijn. Ik begrijp ook uw vraag met betrekking tot de meer investeringen naar welzijn. Maar u weet ook dat het Vlaams Woestelfonds daar een bepaalde bijdrage kan toegeven, maar een bescheiden. Ik vergelijk met onderwijs. Hè. Er zijn geen, buiten het DKO, omdat dat een specifieke element is, er zijn geen reguliere onderwijsinvesteringen in het Vlaams Woestelfonds. Daar zijn aparte, gelukkig maar, middelen voor van een veel grotere orde dan het Vlaams Woestelfonds heeft. En ik denk dat die discussie rond welzijn ook zo moet en zal verder gevoerd worden. Ik begrijp uw vraag. Ik denk dat die door veel mensen in deze commissie gedeeld wordt. Maar ik denk dat daar, ik ga daar eerlijk in zijn, dat dat een accent zal moeten worden in de volgende legislatuur. En dat wij op dit ogenblik met een aantal bescheiden, maar daarom niet minder interessante middelen, een aantal woonzorgprojecten in Brussel ondersteunen, die toch ook de welzijnsfunctie, niet in het kader van grotere instellingen, maar toch de welzijnsfunctie in de stad mee kunnen ondersteunen. En dan, meneer Van Louwen, heb ik hier de vraag over de 256.000 of 65.000, is blijkbaar, bijstelling voor het Vlaams Brusselfonds om het betalingsritme te verhogen. Het is om het betalingsritme te verhogen. Het heeft te maken met de verhoging van de exploitatiekosten van muntpunt van 20.000 euro. En het heeft gewoon ook te maken met de gelijkstelling. Dat zal wel de voornaamste reden zijn. Maar ik wil het u nog schriftelijk duidelijker geven. Hè, van de VAC en de VEC-kredieten. Dus het is een normale zak. Er komt geen vers geld bij. Hè. Er komt tijdelijk geld bij wanneer de betalingskredieten moeten verhogen. En dan kan dat weer dalen wanneer die uitgegeven zijn. We zullen u dat schriftelijk bezorgen, maar dat is alvast een eerste antwoord. En ik stel ook voor dat ik u voor muntpunt het antwoord schriftelijk bezorg, omdat dit te maken heeft met operationele zaken van dagelijks beheer, waar ik u niet zonder meer nu het antwoord kan geven. We zullen u ook antwoorden op
de verhouding met de detachering vanuit de VGC en uw concrete vraag over de statutaire werknemers, dus dat we daar eigenlijk het globale personeelsbestand even doorlichten, wat vanuit VGC, wat vanuit de andere kosten vanuit Muntpunt, vanuit de twee overheden. Ik weet niet of er vanuit bij onze detachering zijn, ik vermoed van niet, we zullen dat u meegeven. Hetzelfde voor de erfpachtvergoeding, die niet veranderd is, maar daar waren. Maar ik stel voor, alleen omdat het iets te technisch is voor mij, dat we dat schriftelijk bezorgen. Beste collega's, wie wenst nog tussen te komen? Oké, Karel. Ja, heel kort. Collega Van Lauwe. Dank u. Heel kort, meneer minister, ik dank u voor uw antwoord. Ik heb genoteerd dat u nog een paar antwoorden zal bezorgen via het commissiesecretariaat, dus in verband met Muntpunt, detacheringen, de betalingsverplichtingen en dergelijke meer. Wat mij ook zeker interesseert zijn dus inderdaad het overzicht van de projecten in de subsidielijn, de projecten voor Brussel, van wat is er inderdaad precies toegekend en zo mogelijk, met welk criterium. U zei, er zijn er relatief weinig afgewezen, maar misschien kan dat ook nuttig zijn dat we een overzicht bekomen van welke projecten effectief zijn toegewezen, welke criteria, is dat gemeenschapsvormend, is dat hoofdstedelijk, is dat het versterken van de band Vlaanderen-Brussel, en welke zijn er uiteindelijk afgewezen, misschien waarom ook. Verder, ik versta zeer goed dat het bouwrijp maken van dossiers, dat is zeker geen evidentie. Ik noteer dus dat er een externe partner is aangezocht, waarschijnlijk een architecten- of ingenieursbureau die de mogelijkheden gaat onderzoeken. We hebben effectief als voorbeeld, omdat dat iets is dat, ja, er zullen ongetwijfeld heel wat andere voorbeelden zijn, maar Sint-Agatha-Berchem, dat jammer genoeg stil ligt. En zoals u weet is die school wat uit zijn voegen aan het barsten. En dan moeten we zien dat die school, dat die muziekacademie, toch wel ondersteund kan worden. Ik neem aan, die externe partner, is die enkel dan belast met dossiers van DKO in Brussel? Of ook in de rest van Vlaanderen? Enkel voor de... Ja, ik denk dat dat echt wel een goede zaak is dat die bijstand geeft en dan de nodige contacten ook kan leggen op lokaal vlak in Brussel. En inderdaad, met betrekking tot die muziekacademie, ja, verder op te volgen, komt er effectief een nieuwe klas bovenaan dat gebouw, of gaat dat naar het oude gebouw tegenover de Kroon? U weet nooit. In dat oude gebouw tegenover de Kroon zijn de eerste opnames van K3 gebeurd. Voor zover u dat niet zou weten. K3 van in de house. Collega Van den Brand. Ja, het woord. Het is nodig uit om even verder in te gaan, maar ik begrijp inderdaad, van dit gaat over de DKO-scholen. Nu, in Sint-Agatha-Berchem hebben we ook een gekend scholentekort, zoals op vele plaatsen. Er is een school momenteel die tijdelijk in Sint-Agatha-Berchem is, maar vanaf september terug naar Koekelberg zal gaan, omdat de verbouwing van de site van het ateneum van Koekelberg en de UNESCO-school dan klaar is. En ik ga ervan uit dat wanneer er een DKO-school wordt vergroot of aangepast, wat altijd goed is, dat er ook wordt gekeken van misschien is er een link met reguliere onderwijs te maken. En daar is mijn vraag of wat dat gebeurt concreet hier nu in Sint-Agatha-Berchem, omdat ik ook begrepen had dat op de site waar dan momenteel de containers staan voor de UNESCO-school ook een nieuwe school zou komen en of al die dossiers op een manier gelinkt worden aan elkaar of wat de aparte eilandjes zijn. Maar dat was een meer specifieke vraag, omdat meneer Van Lauwen de vragen daarover lanceerde. Ik had nog een eerder algemene opmerking. Hè. U zegt, denk ik terecht als antwoord op onze vragen van met de pot die er in het Brusselsfonds zit, zullen we niet de historische achterstand op welzijn gaan inhalen of zullen we het scholentekort niet aanpakken? Dat is feitelijk heel juist. Hè. Denk, met dat budget zal dat niet gebeuren. Wat ik wel betreur, en dat is denk ik ook de reden waarom ik nu, net zoals in het verleden, deze begroting niet zou goedkeuren, is dat ik dat op andere plaatsen in de begroting ook niet zie. Als we aan de minister van Welzijn vragen van hoe gaat u dat aanpakken, dan is er wel een erkenning van historisch tekort, dan worden er wel extra middelen vrijgemaakt, maar er is geen strategie om die gigantische tekorten en die historische achterstanden gericht aan te pakken. Ook het schooltekort, er wordt veel geïnvesteerd, er komen scholen bij, wil ik zeker zien, maar we blijven jaar na jaar vaststellen dat we heel veel kinderen moeten weigeren en dat schooltekort
niet opgelost raakt. Dus in die optiek vind ik het geheel van de begroting niet de oplossingen bieden voor Brussel die nodig zijn. Ik kijk niet naar het Brusselfonds om al die gaten te ledigen, maar ik kijk wel naar u als minister van Brussel om te zorgen dat die hele begroting daarop versterkt wordt. Nog andere collega's die mensen aan te sluiten? Nee, meneer de minister. Misschien nog op één vraag ingaan. Inderdaad, op dit ogenblik is het zo dat de DKO-dossiers relatief los bekeken worden van de capaciteitsuitbreiding in het regulier onderwijs. Maar dat is juist nu de bedoeling van de opdrachthouder die het overzicht zal hebben. En desgevallend ook in het najaar, wanneer daar de ruimte voor is, daar hier in de commissie een discussie kan aangeweid worden. En dat zal ons dan wel toelaten om op iets structurelere manier, ik zou zeggen beter laat dan nooit dan, te kijken waar we bepaalde dossiers wel kunnen aanhaken aan de normale capaciteitsuitbreiding en waar dat misschien om andere redenen niet mogelijk is. Dus op dit ogenblik is het zeer ad hoc, kan gebeuren, maar de bedoeling van de studie, maar het is een operationele studie, het is niet zomaar een voorstudie, de bedoeling moet echt zijn om een prioritisering van dossiers dan gereed te maken waar we dan de komende jaren verder moeten investeren. En daar zou telkens moeten ook meegenomen worden waar er de structurele band kan zijn met een gewone school. Dus dat is nu wel de bedoeling aan het worden. Dank u wel, meneer de minister. Beste collega's, dan stel ik voor dat we overgaan naar de stemming. Als er geen verdere vragen meer zijn. Ja? Oké. Wie stemt voor? Wie stemt tegen? Geen onthoudingen. Dan is deze aanpassing, uitgavenbegroting, gestemd. Er is ook nog een amendement. Amendement 28 van de Vlaamse regering. Dat is net rondgedeeld op de banken. Ja, eigenlijk moest ik dat eerst stemmen. Werkt voor zich zeker? Ja. Moet dat toegelicht worden? Ja. Ik kan het toelichten. Ik krijg blijkbaar ook nog een toelichting. Dus sinds de begrotingsaanpassing 2017 wordt de erfpachtvergoeding van Muntpunt aangerekend door twee begrotingsartikelen. Dat is dan PJO-1PGIZED-LE. Met mijn slecht zicht wordt dat hier zo precies een test bij de oogarts, moet ik eerlijk zeggen. Voor het kapitaalgedeelte. En dan PJO-1PGI2ED. Dat is 2ED in plaats van ZED, zit je, dus het wordt een probleem. Streepje WT voor het index- en interestgedeelte. En daar heb ik daar straks wel referentie naar gemaakt. Hè. Volgens de erfpachtovereenkomst moet er vooraf betaald worden aan het begin van elke driemaandelijkse periode, op 1 januari, 1 april, 1 juli en 1 oktober. De berekening van het kapitaalgedeelte in de begroting gebeurde op basis van deze periodes. Maar de jaarlijkse aanrekening van de erfpachtvergoeding stemt overeen met de betalingen voor 1 april, 1 juli, 1 oktober en 1 januari. En dus er is een verschil van aanrekening van deze periodes, dus een doorschuif van 1 kwartaal, zoals u zal gemerkt hebben, dat voor een vermindering van 9000 euro op het kapitaalgedeelte zorgt. Het rekenhof baseert zich op de effectieve aanrekening en niet op het jaarbedrag, zoals berekend door de begrotingsadministratie. Dus dit dient rechtgezet te worden. En dat amendement gaat dus over de verschuiving van die 9000 euro van dat kapitaalgedeelte, waarvan ik u het artikelnummer niet meer ga voorlezen, naar het index- en interestgedeelte, waarvan ik u evenmin het artikelnummer ga voorlezen. En het bedrag op dit artikel wordt dus aangepast aan de werkelijk aan te rekenen periode van de kapitaalaflossing en zal de komende jaren constant blijven. Dus ik zou durven zeggen dat het een technische vestzak-broekzak-operatie is, maar die wel dient te gebeuren. Beste collega's, houden we daar dezelfde stemming voor aan? Oké. Okay. Dan is de stemming afgelopen. Dank u wel, meneer minister. Dan is nu wachten op minister Weitz. Ik denk dat we best even schorsen, want het zou kunnen dat minister Weitz...